Vandaag wil ik deze week met jullie het geneesmiddel verapamil bespreken. Dit is een medicijn wat voor meerdere doeleinden wordt voorgeschreven, onder andere voor hypertensie, maar ook binnen de cardiologie voor verschillende ritmestoornissen. Verapamil heeft de bijzondere eigenschap dat het naast een calciumantagonist ook een klasse 4 antiarritmicum is. Meer bekende calciumantagonisten die gebruikt worden bij voornamelijk hypertensie zijn amlodipine en nifedipine. Diltiazem heeft een vergelijkbare werking als verapamil en heeft net als de antihypertensieve werking ook effect op de prikkelgeleiding van het hart. De Vaughan Williams klassificatie verdeelt de antiarritmica in 4 klassen, gebaseerd op de verschillende werkingsmechanismen. Klasse 1 antiarritmica remmen de natriuminstroom tijdens de depolarisatiefase. Er zijn 3 verschillende subklassen die allen de actiepotentiaal vertragen, maar een verschillend effect hebben op de duur van de refractaire periode en de duur van de actiepotentiaal. Voorbeelden zijn quinidine, lidocaïne en flecainide. Klasse 2 antiarritmica hebben een remmend effect op het sympathische zenuwstelsel. Een voorbeeld hiervan zijn de beta-blokkers. Klasse 3 antiarritmica blokkeren de kaliumkanalen, waardoor de repolarisatie vertraagd wordt en de actiepotentiaal wordt verlengd. Ook wordt het QTC-interval op het ECG verlengd. Klasse 4 antiarritmica, waaronder ook verapamil, verhinderen de instroom van calcium. Hierdoor neemt de sinusfrequentie en de geleidingssnelheid in de AV-knoop af en tevens verlengt het de refractaire periode van de AV-knoop. Op deze dia zie je in beeld waar in het actiepotentiaal elk van de klassen antiarritmica hun werking hebben. Zo zie je in het roze vlak het geneesmiddel verapamil genoteerd. Vanwege het uitgebreide first pass effect, waarbij het geneesmiddel na opname via de vena porta de lever passeert en hier gedeeltelijk wordt omgezet in zijn metabolieten, is de biologische beschikbaarheid tussen de 22% en 33%. De metabolisering vindt plaats in de lever via verschillende CYP-enzymen, zoals hier genoemd. De eliminatie vindt voornamelijk plaats via de urine en via de feces. De indicaties voor het voorschrijven van verapamil zijn met name gerelateerd aan hartritmestoornissen, zoals supraventriculaire tachycardieën en atriumfibrilleren. Ook wordt het een enkele keer voorgeschreven bij een hypertrofische obstructieve cardiomyopathie en bij angina pectoris, echter niet als meest gangbare middel. Zelden wordt het voorgeschreven als enige antihypertensieve. Buiten deze indicaties wordt het ook wel eens voorgeschreven bij patiënten met clusterhoofdpijn. Het werkingsmechanisme bij deze indicatie is onbekend. Een contra-indicatie voor het starten van verapamil is hartfalen. Dit komt door het negatief inotrope effect van verapamil, waarmee bedoeld wordt dat de contractiekracht van het hart wordt verminderd. Er zijn een aantal belangrijke interacties van verapamil met andere geneesmiddelen. Als verapamil voorgeschreven wordt in combinatie met andere antiarritmica, kan dit bijvoorbeeld AV-geleidingstoornissen geven. Ook is verapamil een substraat voor enkele CYP-enzymen, zoals hier genoemd, en weer een remmer van andere CYP-enzymen. Een bekend voorbeeld hiervan is de interactie met digoxine, een hartglycoside. Aangezien dit een substraat is voor het P-glycoproteïne, kan de combinatie met verapamil namelijk zorgen voor een verhoogde plasmaconcentratie van digoxine van 50% tot 70%, en dit kan leiden tot een digoxine-intoxicatie. Dit kan zich naast lichamelijke klachten, zoals braken, misselijkheid en verwardheid, onder andere ook uiten in ritmestoornissen, zoals een bradycardie, ventriculaire tachycardie en uiteindelijk zelfs ventricofibrilleren. Ook grapefruitsap heeft een interactie met verapamil, aangezien grapefruitsap een sterke remmer van CYP3A4 is en hierdoor de plasmaconcentratie van verapamil kan verhogen. Deze combinatie moet dus aan patiënten worden afgeraden. Bekende bijwerkingen van verapamil zijn ritmestoornissen, zoals een bradycardie of een AV-blok. Ook kan er door de antihypertensieve werking hypotensie ontstaan. Verder is obstipatie een belangrijke bijwerking. En ook kunnen patiënten duizeligheidsklachten ervaren bij het gebruik van verapamil. Concluderend is verapamil een middel met 2 belangrijke eigenschappen, namelijk een antihypertensieve werking als calciumantagonist en een antiarritmische werking als klasse 4 antiarritmicum. Wel is het van belang te realiseren dat er meerdere interacties zijn vanwege de metabolisering in de lever via verschillende CYP-enzymen. Hierdoor moet men bijvoorbeeld alert zijn op de combinatie met digoxine die beter vermeden kan worden. Thank you.